Wie wil er een kavatje? Kava is een begrip geworden de laatste 10 jaar en is zo immens populair geworden dat het ook zijn schaduwkanten heeft. Want het is ondertussen het voorwerp geworden van zo'n prijzenslag tussen de grootwarenhuizen enzovoort, dat de gemiddelde kwaliteit er vaak onder te lijden heeft. En dat ligt niet alleen aan de Spanjaarden, maar dus ook aan het feit dat die prijs altijd maar lager moest. Een cava aan 4 of 5 euro, ja, dat kan geen kwaliteit zijn. Als je weet dat cava eigenlijk een méthode traditioneel is. Het wordt gemaakt volgens de méthode champenoise, dus met een hergisting op de fles. Waardoor natuurlijk, dat is toch al een relatief prijzig procedé. Vandaar dus dat er toch een minimale prijs aan te pas moet komen. Maar we hebben er toch een gevonden die echt goed gemaakt is. Deze Cava Creador is afkomstig uit het hart van de Penedès-regio, waar traditioneel de cava gemaakt wordt. U ziet het hier op het kaartje. Het ligt net ten westen van Barcelona. En is ook gemaakt van de traditionele druivensoorten Charello, Parellado en Macabeo. Hij rijpt 9 à 10 maanden sur lat, zoals men zegt, dus in de fles, vooraleer hij dan de definitieve stop krijgt. Het is een speciale cuvée eigenlijk, gemaakt echt op de frisheid, op het mooie bruut zijn, want heel vaak proef ik ook op recepties en dergelijke bedroevend slechte cava's, die ik dan niet eens uitdrink, omdat ze niet zuiver zijn, wat zoeterig, echt onaangenaam. Terwijl het toch best lekker kan zijn, een goede cava. Dat gaan we zo dadelijk eens uittesten. Het begint natuurlijk altijd al met de pareling. En die is hier dus best wel mooi, hè? Ideaal op een mooie zonnige dag. Hele zuivere, frisse neus. Citrustoetsen vooral, limoen. Aangename, soepele aanzet. Terug die mooie frisheid. Zuivere fruittoetsen, die citrustoetsen komen terug, limoen. Het is een lichtere schuimwijn dan een champagne natuurlijk, maar op een zomerse dag en met een kwaliteit zoals deze waar niets op aan te merken is, voor een heel schappelijke prijs, dan valt dat best wel mee in de smaak.